Ik ga op reis en ik neem mee mijn backpack, mijn zonnebril, mijn paspoort, zonnebrandcrème en mijn bikini. Hallo allemaal, Dutchies to be. Oh, wat is het lekker weer vandaag. Ja, het wordt alweer zomer. En de zomer is voor veel mensen een periode waarin ze vakantie hebben. Of waarin ze op vakantie gaan. En ik ben net recentelijk terug van mijn 3 weken vakantie in Portugal. Dus ik dacht, laat ik een video maken over het thema vakantie. Dus deze video gaat niet over mijn reis naar Portugal. Nee, misschien laat ik wel een paar voorbeelden zien. Maar het gaat echt over het thema. Zodat jullie belangrijke woorden kunnen leren over vakantie. En op vakantie gaan. En als je nog meer wilt oefenen, dan kan dat ook. Want op mijn Patreon pagina heb ik 2 teksten geüpload. Ook over dit thema. Een verhaal. Eentje op A2 niveau en eentje op B1 plus niveau. En ja, daarin kun je dus jouw leesvaardigheid en luistervaardigheid oefenen. En oefenen met de woorden in de opdrachten. Dus check de link in de beschrijving. En als je een Patreon bent of een Patreon wordt, dan kun je dus daarmee nog meer oefenen. Ja, als je vakantie hebt, dan betekent dat vaak dat je vrij bent. Dus dat je niet hoeft te werken of niet hoeft te studeren. Nou, een vakantie kan ook een paar verschillende dingen betekenen. Ten eerste kan het refereren aan een periode waarin meerdere mensen vrij hebben of vrij zijn. En vaak zijn dat ook de schoolvakanties voor de kinderen. Bijvoorbeeld nu is het meivakantie. Dus alle kinderen hebben vrij van school. En zo hebben we ook de zomervakantie of de kerstvakantie. Ja, dus een langere periode dat mensen vrij zijn. Maar je kan ook met vakantie zijn of op vakantie gaan. Als je zegt ik ben met vakantie, dan betekent dat je niet op jouw werk bent of niet op school bent, maar je bent vrij en je kan thuis zijn of je kan op een vakantiebestemming zijn. En als je zegt ik ben op vakantie of ik ga op vakantie, dus als je het voorzetsel op gebruikt, dan betekent dat je op een vakantiebestemming bent. Dus niet thuis, maar bijvoorbeeld zoals ik in Portugal was. Dus ik was met vakantie en ik was een deel eerst thuis en daarna in Portugal. Ik was op vakantie in Portugal, maar niet op vakantie thuis. Nee, op vakantie is op een bestemming. Ja, een vakantiebestemming is dus waar je naartoe gaat of waar je heen gaat als je niet thuis blijft. Wat was jouw laatste vakantiebestemming? Of wat wordt jouw volgende? Of wat is jouw favoriete vakantiebestemming? Deel het met ons in de reacties. Een synoniem voor op vakantie gaan is op reis gaan. De reis betekent de trip, the journey. En dit is afgeleid van reizen. Het werkwoord reizen, to travel. Ik ben dus op reis gegaan naar Portugal. En hoe ben ik daar naartoe gereisd? Nou, ik ben met het vliegtuig gegaan. Ik vloog met het vliegtuig van luchthaven Rotterdam naar Faro. Ja, vloog is het imperfectum van vliegen. Vliegen. Vliegen is wat een vliegtuig doet, maar ook wat vogels doen. Vliegen. Ja, ik vloog van luchthaven Rotterdam. En luchthaven, dat is dus de haven voor de lucht. So the harbor for the sky. De luchthaven. En een ander woord voor luchthaven is vliegveld.
veld. Ik vertrok van Rotterdam en ik kwam aan op Faro. Vertrok is imperfectum vorm van vertrekken, to depart. En ik kwam aan op Faro, dat is het imperfectum van aankomen. Aankomen is to arrive. Maar aankomen is ook als je te veel eet, dat je dikker wordt, dat je aankomt in gewicht. Misschien herken je deze woorden, want op het vliegveld heb je de vertrekhal, vertrekken, to depart, en de aankomsthal, want aankomst is een zelfstandig naamwoord en dat is afgeleid van aankomen. De aankomsthal is waar je aankomt. Ik had alleen een ticket geboekt voor de heenreis en nog niet voor de terugreis. Ja, ik had dus een enkele reis geboekt. Een enkeltje. 1 ticket. Geen retourtje. Nog geen retourticket. Ja, want ik wist dus nog niet hoe lang ik wilde blijven. De eerste week verbleef ik op een heel speciale locatie. Eigenlijk waren ze allemaal wel speciaal. Ja, maar goed, de eerste week was extra speciaal. Ik verbleef in een retraitecentrum midden in een vallei tussen de bergen. Ik verbleef. Verbleef is imperfectum van verblijven. Als je ergens blijft en ook slaapt, dan noem je dit verblijven. Dit was het eerste verblijf. Het verblijf. Dit is een zelfstandig naamwoord van het werkwoord verblijven. En het bevond zich dus op een heel groot stuk land, midden in de natuur, vlakbij Messines. Dus zich bevinden is waar iets is. En daar was heel veel land dus. En mensen kunnen daar ook kamperen. Bijvoorbeeld met hun caravan of in een tentje. Als je dus op vakantie bent, kun je op verschillende manieren ergens slapen. Of dus verblijven. Je kan dus ergens een kamer huren. Je kan naar een hotel gaan of een hostel. Of je kan een appartement huren. Je kan kamperen in een tentje, in een caravan. Je kan naar een bed and breakfast, een herberg, een pension. En sommige mensen die doen zelfs aan couchsurfing. Dus dan slaap je gewoon bij iemand op de bank. Dat vind ik altijd heel erg stoer als mensen dat doen. En wat kun je verder doen op vakantie? Nou, bijvoorbeeld, je kan een stedentrip maken. Een trip door steden. En steden is het meervoud van een stad. En een stedentrip, dan ga je vaak naar een grote stad. Bijvoorbeeld Londen, Amsterdam, Milaan, weet ik het waar. En dan ga je de stad bezichtigen. Bezichtigen betekent bezoeken en bekijken. Dus bijvoorbeeld de cultuur daar, musea, kerken, mooie gebouwen, lekker eten, uitgaan 's avonds. Dat is wat mensen vaak doen op een stedentrip. Andere mensen houden van heel actief soort vakanties. Bijvoorbeeld wintersport of ergens hiken. Elke dag dus wandelen, hiken of fietsen of leren surfen of ik weet het niet. Je kan dus ook gewoon een heel actieve vakantie plannen. Dan zijn er ook mensen die juist houden van een heel rustige vakantie. Een zon, zee, strandvakantie. Dus die gaan ergens naar een kustplaats waar het sowieso lekker warm is. En elke dag gaan ze zonnen aan het zwembad of op het strand aan de zee. En lekker eten en gewoon heel veel rusten, niksen, luieren en bruin worden. Ja, zonnebaden. Je moet dan altijd sowieso veel zonnebrandcrème meenemen en je zwemkleding, je bikini of speedo of zo. Van wat voor soort vakantie hou jij eigenlijk? Laat het me weten in de reacties. Nou, ik had nu een ander soort vakantie. Wel met heel veel rust. Maar niet met luieren aan het strand. Nee, ik had een vakantie met heel veel retraites.
Alle locaties bevonden zich op rustige plekken in de natuur. Sommige waren georganiseerde retraites waarin ik dus veel yoga en meditatie deed. Heel veel heb gewandeld. Ook andere dingen heb gedaan. Ik ga daar nu niet super veel over vertellen, want ja, het gaat daar nu niet over. Maar ja, het was een vakantie voor rust en bezinning. En ik vond het heel fijn dat ik op deze afgelegen plekken zat, midden in de natuur. En ik zat precies in het beste seizoen, in april. Het had heel veel geregend, dus het was heel groen en alle bloemen waren aan het bloeien. Dus het rook overal zo lekker. Ik ben echt een sucker voor geuren. En het was overal heerlijk. Ja, en zoals ik al zei, alle locaties waar ik zat waren ook gewoon heel bijzonder. Op de eerste locatie zat ik dus in een retraitecentrum. En kijk, ik moest buiten hier op het composttoilet naar de wc. Nee, geintje. Er was ook een wc binnen. En op de tweede locatie in retraite ook zat ik in een houten hutje. In een cabin. En kijk wat een prachtige zonsondergangen ik had elke ochtend. Wauw, het was ook zo mooi hier. Op de derde locatie heb ik 2 nachten even in een pension geslapen. En ik werd daar elke ochtend wakker met de geluiden van de zee. Op de vierde locatie sliep ik in een tiny house. Oh, dit was ook zo leuk hier. Zo schattig. Maar goed, verder over het thema vakantie. Want als je op reis gaat, dan moet je ook altijd spullen meenemen natuurlijk. Zoals kleding, toiletspullen, je paspoort, andere dingen. En dit noem je dan je bagage. Ja, en dat kan in een koffer, in een rugzak, in een reistas, in een backpack. En ik neem altijd veel te veel mee. En dan sjouw ik me een ongeluk. Ja, ik pak altijd te veel spullen. Ja, dus je spullen pakken. En als je het in jouw koffer doet, dan heet het alles inpakken. En als je het eruit haalt op locatie, dan is dat dus uitpakken. Iets anders wat ook bij een reizen kan horen, is heimwee. Heimwee, dat betekent letterlijk heim plus wee. Heim is een archaïsch woord voor huis of thuis. En wee is een archaïsch woord voor pijn. En het is ook een Duits woord trouwens, heimwee. Dus pijn naar je huis, naar je thuis. Je voelt je eigenlijk verdrietig of nostalgisch naar huis toe. Dus je wilt daar naartoe terug. En vroeger had ik dit nooit. Nooit. Ik wilde juist, als het einde van de vakantie bijna in zicht was, wilde ik eigenlijk nooit naar huis gaan. Maar sinds 2 of 3 jaar heb ik af en toe heimwee. Dat betekent niet dat ik niet geniet. Ik heb ontzettend genoten van mijn vakantie. Hoewel ik heel erg genoot, had ik toch wel dus heimwee, vooral in de laatste week. En toen dacht ik, laat ik nu maar een ticket boeken voor de terugreis. Dus mijn terugreis was op 27 april, op Koningsdag. En mijn mama, mijn lieve mama, heeft mij toen opgehaald van weer vliegveld Rotterdam. Ja, ze had mij ook eerst weggebracht en nu heeft ze mij weer opgehaald. En Nala, die zat op mij te wachten thuis. Ja, bij thuiskomst zag ik haar en was ik zo blij om haar weer te zien. En zij was ook heel blij om mij te zien. Ja, dus bij thuiskomst of bij terugkomst was ik weer met mijn lieve Nala, die ik ook wel had gemist. En ik had jullie ook gemist. Want ja, ik heb die weken geen video's opgenomen en ook niet geüpload op YouTube. Dus misschien hebben jullie mij ook wel gemist.
En is het goed dat ik nu weer deze video maak en die ga uploaden. Zodat jullie ook weer meer Nederlands kunnen leren met mij. En nu ben ik nog aan het nagenieten van mijn vakantie. Nagenieten, genieten na een evenement. Ja, ik ben aan het nagenieten van mijn vakantie. En ik ben aan het bijkomen van de jetlag. Want het tijdsverschil was wel een heel uur. Nee, dat is gelukkig een voordeel. Ik heb geen jetlag. Soms kun je dat hebben als je op vakantie gaat of teruggaat en het tijdsverschil heel groot is. Maar dit was maar 1 uur. En dat was het voor vandaag. Als je nog meer wilt oefenen, zoals ik al zei, er staan teksten op mijn Patreon pagina met audiobestanden, woordenlijsten en opdrachten. Eentje voor A2 niveau en eentje voor B1 plus niveau. Dus als je een Patreon bent of een Patreon wordt, dan kun je dat nu bekijken. De link staat in de beschrijving. En als je wilt, laat me dan weten in de reacties wat jouw favoriete vakantiebestemming is. Of jouw volgende bestemming. Of jouw laatste. En van wat voor soort vakanties hou jij? Hou je van zon, zee en strand? Hou je van actief? Of wil je ook zoiets doen wat ik heb gedaan? En heb je ook wel eens heimwee, zoals ik? Anyway, laat het me weten in de reacties. En als je nog niet was geabonneerd op mijn kanaal, maar je wilt wel meer Nederlands met mij leren, dan kun je je nu abonneren. En als je deze video leuk vond en mij een beetje wilt helpen, zodat ik hier kan groeien op YouTube, dan kun je mijn video ook een like geven. Je kan hem ook delen met andere mensen waarvan je denkt dat ze er baat bij hebben om meer te leren over vakanties. En verder wens ik jullie allemaal weer een heel mooie dag. En als je op vakantie gaat, een heel fijne vakantie. Goeie reis. Geniet ervan. En ik zie jullie heel snel in de volgende video. Doei!